Ik zou graag iets meer willen toelichten wat het kabinet heeft gepresenteerd aan de Tweede Kamer, aan het parlement in Nederland, ten aanzien van Caribisch Nederland. Want wij zien, net zo goed als in Nederland, dat de prijzen voor energie, voor voedsel, voor huur op allerlei manieren sterk aan het stijgen zijn. Dat mensen meer en meer moeite hebben om hun rekeningen te betalen. En we hebben daar in de afgelopen maanden al een aantal maatregelen opgenomen. Dus het mogelijk gemaakt om extra budgetten vrij te maken, om te zorgen dat de prijzen dalen en ook dat inkomens hoger worden. Maar we zagen ook in de afgelopen tijd dat dat onvoldoende was. En daarom hebben we niet alleen maar in deze miljoenennota een extra pakket ingezet. In totaal gaat het over 16 miljoen euro voor volgend jaar en ook structurele bedragen van jaarlijks zo'n 4 miljoen euro. Maar daarnaast is bij het laatste pakket, wat in Nederland eigenlijk in de afgelopen dagen is gemaakt, ook aan meegenomen dat dat ook gaat gelden voor Caribisch Nederland. En dat gaat met name over de betaalbaarheid van de energierekeningen. En we hopen dat in combinatie daarbij, maar goed, we moeten dat natuurlijk goed blijven volgen, dat die budgetten die we hebben vrijgemaakt voor het verhogen van de AOV, het zorgen dat de kinderopvang en kindgebonden budget verhoogd wordt, dat we werken aan die energierekeningen, vooral ook ervoor gaan zorgen dat het leven voor mensen op Caribisch Nederland weer betaalbaar wordt. En dat is eigenlijk het belangrijkste wat we gaan doen voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. Portemonnee zeker, hè, want het gaat over fikse bedragen. Met name natuurlijk voor mensen met een kleiner inkomen. Wat wij natuurlijk scherp in de gaten moeten houden samen, is of het ook voldoende zal blijken om ook in de komende tijd te zorgen dat mensen hun rekeningen kunnen blijven betalen. Maar het gaat echt over een fix pakket. Of het dan gaat over die bedragen, die $1300, waar net ook Dick Draaier het over had, voor huishoudens tot 130% van het wettelijk minimum. Of bijvoorbeeld dat plafondpakket, wat voor iedereen ook weer geldt, dat energieplafondpakket. Nogmaals, wij gaan ook goed kijken of wat de effecten daarvan zullen zijn voor alle huishoudens. Maar het is wel echt een pakket waar mensen echt iets van gaan